Sjaak en Clara Sies vinden dat er voor iedere Rotterdammer minstens één keer per dag een gezonde maaltijd moet klaarstaan. Maar dat zou door de toenemende armoede voor steeds meer mensen een probleem zijn. Dan zie ik niet bij de voedselbank een stijging van de pakketten. Dat is voor mij een teken, en dat is ook de verhalen die ik rondom me hoor, van dat er steeds een groep mensen is die zonder eten zit, of in ieder geval minder eet dan ze eigenlijk nodig hebben. Jolanda is zo'n Rotterdammer. Door omstandigheden kwam ze in de schuldsanering. En omdat ze geen recht heeft op een voedselpakket, zou zij gebaat zijn bij een gaarkeuken. Omdat ik nu 60 euro krijg, waarvan ik 10 euro aan de dokter moet geven voor prikken dan, die ik krijg, heb ik te veel om te krijgen. En daarom heb ik gewoon geen voedselpakket meer, terwijl ik hem wel heel goed kan gebruiken. De criteria bij de voedselbank is 180 euro per maand als maximum. Dus het maximum inkomen wat je te besteden. Als je 181 hebt, kom je niet in aanmerking voor een pakket. Maar je zit evengoed, ook in de problemen en ook in armoede. En dat zou ook waarschijnlijk een doelgroep zijn die bij ons dan inderdaad een maaltijd kan komen halen. De gaarkeuken komt uit de jaren 30 van de vorige eeuw en was vooral bedoeld om de allerarmsten een voedzame maaltijd te bieden. Voor Jolanda zou het een uitkomst zijn. Ja, ik weet zeker dat ik zo 20 mensen mee kan krijgen om daar lekker te gaan eten. En je hebt een beetje gezelschap, een beetje aanspraak. Dat is ook belangrijk. Of de gaarkeuken er nu snel komt, is nog maar de vraag. Voor het plan is 10.000 euro nodig. Clara en Sjaak Sies gaan nu proberen om dat geld bij elkaar te krijgen.